your number written on the back of my head. I got your number written on the back of my head. I got your number. Hallo? Goedemiddag, Ben Cornelis hier van Q Music. Welkom, je bent momenteel live op antenne in de uitzending Dubbel Gepakt. Een programma waarin oude vriendschappen heropleven. En we spelen vandaag met jou. Zie jij dat zitten? Wat bedoel je? Wat moet ik doen? Om met ons mee te spelen. Ik zal het kort even uitleggen. Ik heb hier aan de andere kant van de lijn iemand die jou kent van vroeger. En hij of zij heeft ervoor gekozen om jou te bellen. En als jij binnen de minuut kan raden wie het is, dan kunnen jullie samen op reis allebei de koffers pakken. Vandaar Dubbel Gepakt. Is dat niet geweldig? Dat is heel geweldig, maar oké. Laat maar horen wie het is. Raden doe je door ja-nee vragen te stellen. En de persoon in kwestie zal daarop antwoorden met een ja of een nee. Maar om het natuurlijk een beetje moeilijker te maken, staat er een stemvervormer tussen. Dus we zullen eens even luisteren hoe dat klinkt. Kandidaat, kan je eens even jou laten horen? Hallo. Ja, daar heb je nog niet veel aan, hè? Nee, zeker niet. Nee. Dan gaan we er nu aan beginnen. 1 minuut lang ja-nee vragen. Jouw tijd gaat nu in. Oké, is het een man? Nee. Ah, het is een vrouw. Is het figurante? Nee. Een familielid? Nee. Nee, ook al niet. Doe maar. Een buurvrouw? Nee. Verdorie, zeg. Ik geef een tip. Waspoeder. Waspoeder. Werkt u in de zaak bij ons? Nee. Waspoeder. Oh, wat jammer. De tijd is om. Ja, dat is zo simpel, hè? En kan ik- Was het moeilijk? Was het moeilijk? Ja. Goed, ik ga jou, omdat we goed gezind zijn vandaag op Q-Music, nog 1 keer laten raden. Je mag nog van mij een wilde gok doen. Ja, maar het is waspoeder, hè? Geef nu maar een naam. Greet? We zullen eens luisteren of het klopt. We halen de stemvervormer weg. Kandidaat, vertel ons wie jij bent. Patricia van Doren. Het was Patricia van Doren. Hoe komt het dat je haar niet herkende? Patricia van Doorn? Ja, Patricia van Doorn? Patricia van Doren. Patricia, wat heb je daarop te zeggen? Ze herkent jou helemaal niet. Ja, Ben, volgens mij klopt er iets niet. Is dat Marjolein van Boksel? Ja, we hebben Marjolein van Boksel aan de lijn. Nee, dat is niet waar. Ik ben... Oké, dan gaan we nu een plaatje starten. Dan heb ik denk ik een verkeerd nummer gedraaid. Hebben jullie het verkeerde nummer gedraaid, of wat? Ja, dan moet ik mij verontschuldigen. Sorry, bedankt toch voor het meespelen. Ja, maar wat is mij dat hier nu voor een amateurisme? Jesus Christ, Ja, Ben sorry, dat is- Cornelis. soms you kan mensen ook wel eens een fucking verkeerd music. nummer draaien. Hè. Goed, misschien heb je volgende keer meer geluk als iemand anders jou belt die je dan wel kent. In elk geval, bedankt voor het meespelen. Hè. Ja, dat dank je, hè. Dag. Dag. Dat vind ik altijd goed. Easy, take it